Yes, vandaag zijn we een keer samengekomen voor de achterste motorplaat te maken. Die gaan we hem ook maken van recuperatiemateriaal, een dergelijke plaat, een kogelvrije plaat. En dan gaan we kijken voor de achteras op zijn plaats te leggen. En kijken als we kunnen die achterkant beginnen. Hè. Want Tommy komt morgen naar Tommy verder werken en gaan we die achterkant proberen te doen. Dus weer veel verandering op poten, basic. Mooi. Goed, go. Actie. In principe center hier. Ja, ze moet rechtop staan. 64. Dus we gaan weer werken met kogelvrije plaat. Waarom? Omdat we ze liggen. Maar dus van voren kunnen beschoten worden. En niet overschiet aan de middel. Dus dit is onze beugel rond de motor. En daarop wordt dan die motorplaat gemaakt. En de haken worden volgens dat plannetje erin gemaakt. Dus voilà, dat is de motorplaat. Ja. Het ziet er een beetje vernukkeld uit langs de zijkant, maar dat komt allemaal wel, dat komt allemaal wel proper. Dus we kunnen de motor monteren, je ziet het. We kan ja. Zoals je kan zien, we hebben de auto een keer gedraaid. Wat is er gebeurd? Een achteras ligt erin. En even vastgelast op de poortjes. Die is versterkt. De stuurkolom zit er provisoir in. Die is verstaanbaar in hoogte. We zijn bezig met de pedalen. En nu beginnen we hier aan de achterkant van het chassis. Dus nu komt er al wat stangen in. Voor die achterkant hier. Voor heel veel dingen. Ondertussen zie je ook dat een deel van de voorling er al provisoir in zit. Dus voor de achteras in te staan, de stand van de achteras in te staan, zit dat er al in, dat zit er gewoon voorlopig tegen. Dat is voor centraal te houden, stabiel te houden. Dus dat stuk betrokken, ik ga het proberen te laten zien. Dus het is al het een en het ander weer veranderd. De motorplaat zit ook rond, daar moet je gaan naar kijken. Voilà, die achterste motorplaat zit er ook ondertussen al in. Dan komt hier de firewall, hier op die plaat gemonteerd. Dus dat is dan de volgende stap. En daar kunnen er één, hè. Ongeveer. Bekend, ja. Bekend. Dus weer heel wat verandering. We verwachten dat dat waar redelijk rap zou moeten gaan in de achterkant, omdat het een minder ingewikkelde constructie is. Maar we gaan het allemaal laten zien op film straks. Goed. Joe.